Hi guys! Ik zit hier met iemand. Vertel, Hoi. Wie ben jij? Hey, ik ben Farah en ik ben van Love Henna. Dat wil zeggen, ik ben henna-artiest. En voor de kijkers die jou al heel lang volgen, ik ben echt... Volgende maand is het 10 jaar geleden alweer. Bijna 10 jaar geleden hebben we samen een video gemaakt. Hoi, zoals jullie weten ben ik groot fan van henna. En hoe... Ik teken eigenlijk gewoon... Ik heb hier zelf verder nooit iets voor geleerd of zo, maar ik vond het altijd van kleins af aan gewoon leuk om te doen. Mm-hmm. Dus, en wat ik ook meestal gewoon doe is tekenen wat er in me opkomt als het ware. En je doet best wel een dik laagje, dat spoel je later er weer af. Ja, hoe leuk! En zij maakte dus een Insta-post. Ja, het was zo toevallig. Zo lief! Oh. Ik zal hem even in beeld doen, maar dat was zo'n lieve post. En over hoe dat echt ging toen, want dat wisten ze niet. Dat we best wel lang bij mijn kantoor nog hadden gezeten en zo. En nou ja, ik vond die video heel leuk om te maken toen. En toen had iemand geloof ik gecomment van, jullie moeten weer filmen. En ik dacht, ik zag je post en ik dacht gelijk, oh, we moeten weer filmen. Hoe leuk, laten we dat doen. Dus dus dat hebben we besloten. Ja, zodoende. Dus KX2001. Ja, ik weet dat iemand had gecomment. Nou, ik keek net nog toevallig van, ik ken haar niet. Maar ja, jij had het gecomment van... Ja, moet je doen. Nog een keer filmen. Ja, dus was het gezien. Van, ja, moet je. Let's go. Kom, op datum. Hey, we're almost thuis. Ja. 10 jaar later. Ik zit helemaal klaar voor, want ik ben helemaal excited om het te krijgen. Kan je hier... Ik zit hier. Kan je daar soort van wel iets erheen doen kijken. Of zo naar de tattoos? Ja, my brain is up. Working now. Voor degene die niet weet wat henna is, wat vertel jij mensen als ze vragen wat het is? Wat het is? Nou, ik vertel eigenlijk gewoon hoe de oorsprong, waar het vandaan komt. Het is oorspronkelijk een plant. Mm-hmm. Henna kennen we als versiering, maar hoe gaat het van plant naar versiering? Kort gezegd, de bladeren daarvan worden heel fijn gemalen, gestampt tot een poeder. Dat poeder wordt gezeefd. Dus je kan het dan in principe krijgen als heel fijn poeder. En zo koop ik het dan. Mm-hmm. En dan maak ik er een pasta van. Hoe natuurlijk vloeibaar maken. Dus water of iets bij toevoegen. Nou, naast water, citroensap, suiker en een paar essentiële olie. Mm-hmm. Om te zorgen dat de kleur goed naar buiten komt. Nou ja, dan krijg je dus eigenlijk pasta. Daar maak ik dan spuitzakjes van. Dan rol ik cellofaan en dan doe ik dat echt zo erin. Oh, je maakt het helemaal zelf. Ja, toen de tijd nog niet. Nee, toen kom je geleden. Dat weet ik nog. Klopt. Nou, dus dan... Zet ik ze hier in, klip ik een heel klein stukje af en dan zo kun je ermee aan de slag. Heel vaak als ik iets over henna zeg, dan krijg ik dat comment. Nee, niet doen, want dan een allergische reactie. Maar dat is dat zwarte, toch? Dat is niet henna. Dat is inderdaad zo jammer. Ja, klopt. Dan heel vaak op vakantie en, op vakantie vooral. Mm-hmm. Dan heb je bij het strand en zo hoor ik vaak van, ik had daar henna laten zetten, allergische reacties en dat. Maar eigenlijk is het zo, daar zit niet eens henna in. Dat is het jammere. Het is echt een beetje een soort... Misleidingachtig. Ja, het is. Het klopt inderdaad niet. Want het is een beetje hetzelfde idee als haarverf. Maar het is veel. Hoe zeg je dat? Heftiger intenser dan haarverf. Of zo, intenser. Ja. Dus het is super slecht voor je huid. Sommigen hebben er geen allergische reactie op. Maar dat wil niet zeggen dat het slecht is. Want het kan echt in je bloedbaan terechtkomen. Het bevat heel veel PPD. Veel meer dan haarverf. Ja. Ja, dus dat is slecht. En het is geen henna. Dus als je als ik hoor, ik ben allergisch voor henna. Dan zeg ik, ja, wat dan? Wat moet je het laten doen? Ja. En dan hoor je vaak, oh ja, in Turkije, in Egypte, whatever. Dus nee, dat is er weer iets anders in. Ja, dus een beetje verwarrend. Niet van alle henna krijg je... Laten we zo zeggen, van echte henna gebeurt dat niet zo snel, toch? Bijna niet. Eigenlijk zou je bijna wel kunnen zeggen van niet. Of je voegt iets aan de henna toe wat misschien niet goed is. Mm-hmm. Ik voeg er bijvoorbeeld citroensap aan toe. En er zijn mensen die allergisch kunnen zijn voor citrusvruchten. Dat zou kunnen, maar ik heb het zelf nog nooit meegemaakt. Oké. Okay. Laten we het doen. Dan gaan we even kletsen. Oké, wat moet ik doen? Laten we gewoon even kijken naar wat foto's of zo op mijn Insta. Een beetje wat voor stijl je leuk vindt. Wat ik leuk vind. Kunnen we er iets van maken. Dan komen we zo bij jullie terug als ik wat heb uitgekozen. Yes. Oké, ik zit nu te kijken wat er allemaal is. Mijn account, voorbeeldjes en zo. Wij zijn uitgekomen bij... Eigenlijk een beetje een paar die je leuk vond. Ik ga er een soort van iets... Ja, ik vind dus dit heel erg leuk. Zo'n armband, als het ware. Of hoe zeg je dat? Ja. Toch? Een soort armband die naar voren geschoven is een beetje. Klopt. Dat. En niet veel bij mijn nageriemen. Want ik heb dus echt super droge nageriemen die ik bijt. En ik ben bang dat dat gaat niet goed. Ja, dus als je wondjes hebt, kan het ook een beetje prikkerig zijn. Er zit tea tree olie in. Ja. Maar het is niet precies slecht. Dat is wel goed voor wondjes. Maar het prikt een beetje. Ja. Oké. Okay. Ja. Nou, let's go. Oh jongens, en dit is zo ASMR. Dat was toen al. Ja. Je reageerde nog op mijn post. Ja, zo voor het was zo ASMR. Een beetje zo hebben. Ja, top. Oké, doe je ding. Yes. Ja. Ik kijk altijd dat het van hier zo gewoon recht moet zijn. Ja.
En hoeveel mensen heb jij gehennaat sindsdien? Oh, ik zou dat zo graag willen weten. Ik heb totaal geen idee. Ja, I wish I knew. Ik heb... In heel veel culturen is het natuurlijk echt een wedding gerelateerd ding. Mm-hmm. Dus ik heb voornamelijk... Ja, ben ik dan bij henna feestjes. Ja. Dat vindt meestal plaats een dag of 2, 3 voor de bruiloft. Ja, ik ben er ook wel eens geweest. Vond ik wel leuk. Ja, leuk. Ja. En had je toen ook dat de gasten en zo vriendinnen ook henna gingen doen? Ik weet het niet meer. Het is heel lang geleden alweer hoor. Dat ik vond het wel heel leuk. Dat ik dacht van, echt feesten gewoon. Dat is echt leuk met de dames en zo. Ja, het is echt een hele happening. Ja. Sommigen doen het wel eerder dan het feest. Eigenlijk steeds meer komt dat voor. Ja, want ik had het 1 dag voor de bruiloft. Ik had echt heel... Voor de bruiloft. Sowieso eerder dan de bruiloft. Ja. Maar het henna zetten, daar gaat ook vaak een feestje omheen. Oh, ja. Maar dan heb je nu ook nog dat het... Ja, dat meestal is een bruid die doet niet iets simpels. Omdat dit wordt dan simpel genoemd, hè, wat wij nu gaan doen. En dan zit je al gauw 3 uurtjes of 4 uurtjes of langer. Oh. Dat is natuurlijk wat lastig als het ondertussen iedereen aan het dansen is. Dan is het heel lastig om stil te zitten. Zo, wat een skills, hè? Oh, dat wordt echt met zoveel precisie gezet. Jeetje, dit is... Die bolletjes ook. Thanks. En hoe vaak doe je dit nu? Ik heb meestal zo'n 4 à 5 bruiden in de week. Ik probeer gewoon een max van 5 aan te houden. Want het is ook natuurlijk heel zwaar. Je zit heel de tijd voor overgebogen. Precisiewerk. Maar ja, het is wel gewoon echt zo leuk. Ja, als ik thuis kom ben ik echt kapot. Maar it's totally worth it. Maar je hebt geen salon, je komt bij hun toch? Ja en nee. Ik heb wel een kantoorruimte aan huis. Mm-hmm. Maar inderdaad, ik kom eigenlijk meer bij mensen. Omdat het meestal een feestje met happenings eromheen is. Maar het is wel mogelijk ook bij mij. Ja. En wat is de meest memorabele die je hebt meegemaakt? Oh, goeie vraag. Weet je wat ik vaak krijg? Wat is het ergste wat je hebt meegemaakt? Nee, was het leukste. Dat is het leukste, inderdaad. Oh, jeetje. Moet ik even over nadenken. Ja, eigenlijk over het algemeen gezegd, dan is het niet één ding, maar gastvrijheid. Het is gewoon, ik was een keer ergens voor de, volgens mij, 3e keer of zo. Mm-hmm. Bij hetzelfde gezin. En het is een Marokkaans gezin. En ze zei, die dame zei... Ja, zo meteen eten, hè? Want mijn moeder heeft couscous gemaakt omdat je dat echt lekker vindt. Weet je wel, echt. Ja. Het was niet een groot feest hoor. Het was gewoon, ging om een bruiloft. Maar ze hadden dan op dat moment niet een feestje, gewoon het eigen gezin. Ja. En dan dachten ze, weet je wat, we maken couscous. Want waarom vind je dat zo lekker? Dat is zo lief. Ja. Ja, dat is wel echt gastvrij. Ja, wow, dat deed je echt smooth. Oh hè? Ja, ik ging... is dat te zien? Ja, ik weet ging niet meer. Iets corrigeren. Ja. Zo. Maar sowieso maar deze lijn. Dat zal nog wel vaker gebeuren, denk ik. Hoe is deze lijn zo strak, zeg maar? Wat? Ik denk dan eigenlijk van, zo strak is die niet. Ja, maar hij is echt strak. Maar je drapeert als het ware die lijn. Ja, want je tilt Kijk, ik moet er nu nog eentje doen. Geef je ook les? Ja. Masterclass. Ik begin niet te trillen, omdat ik denk van... Nee, omdat ik rustig aan, rustig aan. Maar... Terwijl ik dat normaal helemaal niet heb. Ik heb heel vaak natuurlijk dat er echt 10 mensen omheen staan. Oh, jeetje. Zo'n dubbel lijntje. Ik weet niet of jullie het kunnen zien nu. Kijk dan. Wauw, ik zou dit zo verpesten zelf. Maar ja, gastvrijheid, dat is natuurlijk altijd belangrijk. Ja, dat is echt heel leuk. Het is gewoon, weet je, iedereen, meestal, is gewoon iedereen gewoon helemaal in een gezellige bui, feeststemming. Ja, dat is leuk. Ja, het is wel heel leuk. Cool, en door heel Nederland? Ja. Oké, vertel even hoe het ging na die, die video. Ik ben echt benieuwd hoe het waren toen gefilmd. Oké, vertel even voor degene die dan niet de post hebben gelezen. Ja, ik had gepost, weet je wel, als Insta caption. Van, de meest gestelde vraag is, hoe lang doe je dit al en hoe ben je begonnen? En toen had ik verteld, ik begon zo en zo op mijn 11e, was het een hobby. En toen ging ik het voor nichtjes en vriendinnen doen. En ja, het was gewoon een beetje voor erbij. Ik had altijd wel bijvoorbeeld een website, maar dan zo heel amateur, weet je wel. Mm-hmm. Totdat ik een keer... Ik volgde Masha's vlog echt super lang. Ik weet echt niet. Ik kan me echt nog herinneren dat jouw hele make-up sessie was zo 1 ladekast, weet je wel. Ja, die Xenos bakjes. Ja, die. Iedereen weet altijd nog de Xenos bakjes. Ja, dus... Maar ik was niet echt zo reageerde. Je had natuurlijk gewoon blogs en je kon commenten onder de blog. Ja. Nou, dat deed ik eigenlijk amper. Maar toen je 5 jaar bestond, had ik je zo een fanmail gestuurd van... Ik wil echt zeggen dat ik je blog super geweldig vind. Ik ben helemaal niet goed, zeg maar, met make-up of oogschaduw of whatever. Maar ik keek het wel allemaal. Ja. En
ja, ook helemaal fanmail gestuurd. En ik had daarin ook verteld dat Hannah zei, ik weet niet precies meer hoezo. Of ik had kaarsen gemaakt om je te geven. Oh, dat was het. Ja, maar kaarsen gegeven. Ja, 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 ja. Dat wou ik dan komen geven als wat ik zou daar komen. En toen had jij gereageerd van, oh hé, hey, wat leuk, wil je samen filmen? En ik dacht, wat? Weet je wel? Dat was niet eens, ja, yeah. I was fine. Like, was niet op zoek naar... exposure naar of zo. Opportunities zeg maar, of zo. Nee, ze voelde dus het niet. Dus ik dacht, en ik dacht alleen maar van, oh, dan ga ik haar ontmoeten. Wat leuk. Kijk, mind you, ik was 24, maar ik klink 12. Maar dat was, ja, hallo, Masha, hallo. Oh. Volgens jou al jaren. Dus, zodoende. Toen gingen we afspreken. En toen kwam ik naar je kantoor toen de tijd in Den Haag. Het kleine kantoortje had ik toen nog. Klopt. En toen, en daarna dus, ja. Oh, hoe strak is dit, Ket dan? Jeetje. Kijk, ik ga nog een paar lijnen erop. Yeah. Kijk. I know, wauw. Ja. Daarnaast gaat hij erna. Oh, wow, wat satisfying dit. Ja, die reacties krijg ik echt vaak op mijn Insta-stories van, oh, so satisfying. Ja. Doe meer. Ja, maar echt. Het is ook lekker op mijn hand. Vroeger vond ik dat ook lekker als iemand met pen tekent op mijn hand. Oh ja, ja. Het voelt een beetje lekker hetzelfde dan cooler. Ja. Ja, en toen hadden we gefilmd inderdaad. En, ja. toen, en toen had ik eigenlijk mijn bedrijfsnaam nog niet. Dat was altijd zo Farah, Henna of zo. Ik weet niet eens meer. Gewoon van die amateur websites, weet je wel? Van die dingen waar je een account kan maken en dan... Toen bestond Instagram nog niet eens volgens mij. Of het bestond net, want ik had echt dat ik dacht, oh, ik maak wel Instagram aan. Ah, ja, ja. Kijk, nu ga ik iets corrigeren, want ik vond hem echt net, hij raakte het ding aan. Hoe doe je dat? Je wat ik dan doe weg. Is, je hebt hier, ik heb elke keer een papiertje erbij en dan heb je hier... Is het nu een beetje op de punt. Moet helemaal clean schoon zijn. Nu kan ik dingen wegschrapen. Mm. Dus dan schraap ik het een beetje weg. Ja, als nu je het pakt net het nog niet. Ja, hoor. Als je net echt een seconde gezet hebt, dan is dat niet direct. Maar als je goed kijkt, je ziet al wel toch een klein beetje. Ach. Het gaat heel snel, maar het is op zich niet erg. Mm. Ja, dus toen, toen we zouden filmen. Toen dacht ik, oké, nou dan... jij gaf het ook. Ah, ik dacht alleen maar, oh, I'm gonna meet Masha. Maar jij zei van, ik weet niet meer, heel zo tussendoor zei je van, oh ja, hou rekening mee, weet je wel. En ik dacht, oh ja, dan krijg je inderdaad exposure en dan... het komt bij veel mensen terecht. En ik was toen ook best wel, ik weet niet meer, ik had het druk. We hebben toen volgens mij enkele maanden later ook pas gefilmd. En, het duurde even inderdaad, weet ik nog wel, ja. Toen dacht ik, nou weet je wat, laat ik even een normale website maken. En toen dacht ik ook, ja, dat henna, versiering, Farah of weet ik veel wat het was. Dat is ook een beetje, hè. Mm. Laten we maar even een bedrijfsnaam bedenken. En zo, ja, dus toen, automatisch word je dan natuurlijk vaker geboekt. Eigenlijk was het zo, kijk, ik deed het al jaren, maar het was gewoon een side hustle. En natuurlijk bleef dat ook voor een tijdje zo. Maar ik ging het gewoon serieuzer aanpakken. Ja. Doordat ik met jou ging filmen. Toen dacht ik van dan moet je er wel even... Ja, en daar ben ik natuurlijk heel blij om. Ja, ik kreeg echt leuk... dat het echt zo verandert. Ja, maar je kreeg ook echt leuke reacties toen, dat weet ik nog wel. Die video had het goed gedaan. Ja, klopt, dat zei je nog, ja. Oh, dit voelt zo lekker. Echt, och. Dat koelen, is dat koelen, is dat tea tree? Henna is sowieso zelfverkoelend, van zichzelf verkoelend. Maar inderdaad, de tea tree olie en eucalyptusolie, dat is natuurlijk nog wat meer. Ja, eucalyptus tea tree en kajapoet. Dat is, ik weet niet, ken je dat? Nee. Oké, ja, inderdaad, veel kennen dat niet. Maar dat is ook een beetje in dezelfde categorie valt dat eigenlijk. Je hoeft er niet drie oliën in te doen, maar, I don't know, zo'n combi die ik door de jaren heen dacht ik, oh, ik doe er ook dit bij. Eigen mixje. Ja. En weet je wat ik me dus altijd afvraag? Mm-hmm. Zou je je hele lijf met henna kunnen insmeren dat je dan een zelfbruin tan hebt? Of ik denk dat je echt oranje wordt, denk ik. Er bestaat een video, echt, ik weet niet, een soort van... Ken je dat zo'n Amerikaans, zo'n viral gebeuren? Dat een man dan helemaal in zo'n badkuip met henna gaat. Oh, ja, sorry. Best wel oranje. Ja, oh. Ja, die ga ik wel even opzoeken. Ja, want ik zat er altijd aan te denken, wat nou als je een soort van een mixje maakt van... Zeg maar een beetje henna en dan een beetje water en een beetje dit. En dan spuiten op je lichaam, zeg maar. Als je dat, of dat niet gewoon tanning werkt, zeg maar. Zou kunnen. Ja, interessant. I don't know eigenlijk. Ja, ik denk dat het een beetje te oranje is. Maar ja, misschien kan je het nog een beetje... Oeh, ik zou niet weten hoe. Maar... Hé, wat doe jij dit op de zijkant, joh? Hoe dan? Mijn hand ligt gewoon... Is het gewoon...
Hoe is dat? Verticaal te kleuren zo. Ja, nee, ik ben zelf ook een beetje zo. Moet ik draaien of moet ik juist? Nee, ik kan zo blijven. Okay. Ik vind het juist wel fijn. Want bijvoorbeeld, wanneer uit automatisme gaat, ben vaak de hand optillen. Maar het is hier ook helemaal tot daar. Dus ja, ja, ja. Nou ja, dus inderdaad 10 jaar geleden gefilmd en nu dan weer. Ik ben benieuwd of mensen verschil zien in kwaliteit. Jij zelf wel. Ik wel. Ik denk nu juist, oh god, dan gaat dan. Komt die oude video ook weer? Nah, nee, maar dat kunnen... Het is niet alsof ik het zo ernstig vind hoor. Maar ik dacht wel van, had je daar niet over kunnen nadenken, Farah? Nee, maar dat is juist goed. Dan kunnen mensen zien dat je groeit. Ja. Ik geef over social media les soms. En dan heb ik altijd met iemand die ik ken een soort van discussie. Want diegene vindt dat je nooit je vroege werk moet posten. Dus bijvoorbeeld make-up en dat soort dingen. En ik vind dat je het juist wel moet doen. En zij zei, ja, maar dan moet je het gewoon deleten op een gegeven moment. En ik zeg altijd, nee, laat het staan. Want dan zien mensen dat je gegroeid bent. Dan kunnen ze terugscrollen. Iedereen vindt het leuk om terug te scrollen om te kijken hoe iemand begonnen is. Ja, klopt. En ik vind dat zo mysterieus als mensen posts weghalen en zo, weet je wel. Ja. Dus ik vind juist, laat die realness zien. En dan zien mensen van, wow, je hebt echt gewerkt aan jezelf en zo. Ja, ik kan me daar... Ik denk dat ik er een beetje tussenin zit. Want ik heb, als ik aan mijn eigen Insta denk, dan heb ik dus wel eens wat weggehaald. Omdat ik dacht, nee, dit ja, maar dat kan niet dat geloof... Maar ja, lang niet alles, omdat inderdaad, dan zie je die groeien. Ja, maar soms hebben mensen echt maar 9 foto's. Ja, soms. Dan denk ik, waarom delete je alles? What happened? Weet je, is er iets gebeurd? Of... Ja. Ja, ik heb het ook wel, ik zie dat ook wel eens, dat... Iemands feed ineens helemaal leeg is. Ja, ze willen ze zo'n clean feed, weet je wel. Ja, ieder zijn ding, of course. Maar ik vind het dan inderdaad wel... Ik weet niet. De meningen zijn verdeeld erover. Dat vind ik jammer dan. Dan denk ik, oh, dat waren allemaal leuke foto's. Zo, dit is echt niet normaal. Dit is een soort ASMR treatment. Eigenlijk moest ze erbij fluisteren. Ja, gewoon heel zacht. Maar kunnen mensen dit ook boeken gewoon voor zomaar? Ja. Zeg maar. Ja, aan de ene kant... Ja, en nee, ja, kijk, ik heb... Heb je geen tijd? Ook ja en nee. Afhankelijk van mijn agenda doe ik dat wel eens. Als bijvoorbeeld nu wat ik bij jou doe. Ja, dat is niet mijn standaard bezigheid. Nee, precies. Want natuurlijk doe ik bruidshanna en zo. En dan is dit een soort van wat kleins. Maar hiervoor kunnen mensen dus wel weer bij mij terecht. Dus naar mij toe komen. Mm-hmm. Ik vind dat soms wel lastig. Want ja, als iemand tegen mij zegt van ik wil een tattoo, maar ik wil een naam uitproberen. Ja, dan denk ik, ja, maar wat moet ik daarvan over gaan? Ja, dat is lastig. Dat is ook wat je qua geld vraagt. Ja, want dan, ja, dat is toch ook wel best wel kleins. Maar goed, ja. Eigenlijk moet je allemaal een soort van uurtarief bedenken. Ja, nee, dat heb ik wel. Maar ja, dat zoiets, dat duurt 1 minuut, weet je wel. Ja, daarom. Oh ja, maar dan moet je gewoon toch een minimum fee. Ja, precies. Dat heb ik dan weer wel. Maar ja, dat kan dus bij mij. En dat hele zakje gaat op? Nee. Ik doorgaans... bridal henna is meestal, is natuurlijk wat je wil, maar meestal volle handen en voeten. Yeah. Dus niet de onderkant van je voet, maar wel dit, zeg maar, een heel handschoen, binnenkant ook. En dan de voeten eigenlijk gewoon boven- en zijkanten. Yeah. Daaraan maak ik er 3 of zo. Oh, oké. Dus dat valt best wel mee. Yeah. Er zit echt veel meer in dan het lijkt. Heb je wel eens gehad dat je iets maakte en dacht, oh, ik ben zo aan het verpesten? Heel erg niet. Wel, ja, een beetje wel natuurlijk. Dat ik dan... En dan was het meer... Corrigeer je dan gewoon? Dat je zegt, sorry, ik ga even opnieuw beginnen of zo? Nee, dat gaat niet. Ja, ik bedoel, als het helemaal op zit. En zo erg gelukkig heb ik het nooit zo erg gehad. Ik denk wel eens van, het had wat beter gekund. Maar ja, zelf kijk je natuurlijk kritisch naar. Ja. Ik heb dat één keer van die keren kan ik me heel goed herinneren. Het was echt een heel chaotisch feest. En ja, je krijgt dan kan diegene niet goed stilzitten. En dan krijg je het gewoon niet mooi. En dan denk je van, oh, ik wil echt wat... Dan zeg ik wel een paar keer van, oh, kun je wat stiller zitten alsjeblieft, weet je wel. Ja. Maar ja, moet je voorstellen dat er allemaal mensen om je heen dansen. En foto met je willen maken en noem maar op. Gaat dat gewoon niet echt. En dan op een gegeven moment denk je, ja, laat maar. En dan probeer ik er gewoon wat van te maken. En dan denk ik, ja, het had beter gekund. Maar de een van die keren dat me dat echt goed kan herinneren. Op die bruid, ik keek naar die handen dat ik klaar was. Ik zei, nou, oké, ik hoop dat je blij. Ik ben zo blij, dankjewel. Ik vind het echt prachtig. Nou, prima. Nou, dat is niks aan de hand, toch? Ja. Zolang de klant maar blijft, net een toch? Beetje dat je niet helemaal op je best presteert. Ja. Dat wel, It happens. En je moet inderdaad wel goed stilzitten. En je moet daarna je hand echt een tijdje niet gebruiken. Nee, klopt. Het drogen van de henna duurt ongeveer 30 minuten. Afhankelijk van de temperatuur ook natuurlijk. En daarna is het wel belangrijk dat je hem nog wel echt een tijdje laat zitten. Ja. De henna werkt het meeste wanneer die nat is.
Mm-hmm. En wanneer die droog is, kijk, dit kan ik al aanraken. Dus het begint al droog. Maar het is van binnen natuurlijk nog nat, dus hij werkt nog door. Dus het is belangrijk om het een paar uurtjes te laten zitten. Ja. En dan kan je het zo afschrapen en dan laat het een oranje kleur achter. In eerste instantie oranje. En dat wordt dan in de loop van de nacht / morgen wordt het donkerder. Ja. Van oorsprong zijn mensen vaak gewend of gehoord van, oh, je slaapt ermee. Dat kan natuurlijk ook. Zelf ben ik wel van mening dat het, een paar uurtjes is genoeg. Waarom zou je je slaap helemaal... Helemaal moeilijk doen met je hand. Bed vies maken. En dan kan je ook een boterhamzakje eromheen doen, maar dan wordt het helemaal, weet je wat ik bedoel? Helemaal klammig. Dan gaat het overal uitgesmeerd worden. Nee, dat vind ik wel helemaal niet. Het kan wel, maar het is niet nodig om gewoon meer mee te slapen. Ja. Yes, die heb ik al in hand. Pretty, kijk dan. Even close-up. Och, dan heb ik dan net die wond hier. Ik heb een soort van schaafwondje gemaakt. Het is helemaal niet opgevallen. Normaal doe ik dan nog even overheen. Nee. Dat zag ik ook niet. Ja, mooi. Andere gelijk, wil je gelijk door met deze? Even wissel. Zo, maar jij was toen al getrouwd. Ja, toen was ik pas getrouwd, inderdaad. Dus dan ben je nu 10 jaar getrouwd. Ja, iets meer dan 10 jaar inmiddels. Ja, ik ben nu 5 jaar getrouwd. Ja. Wat is jouw ultieme trouwtip? Geduld of zo. Nee. Ja, ik denk dat het heel... Oh, dat vind ik echt een lastige. Want kijk, ik ben zelf een beetje zachtaardig of zo. Mm-hmm. Voor mij is het dan wat makkelijker om bijvoorbeeld... Ja, ik denk dan al gauw aan dingen. Bijvoorbeeld, stel je oneenigheid. Mm-hmm. Wacht dan af. Je punt direct maken is... Ja, in een ruzie of zo. Dat is lastig. Doe dat de volgende dag. Of weet ik veel. Ik heb ook, communicatie. Ja, communicatie. Daar komt het eigenlijk op neer. Ja. Maar ja, voor de een is dat makkelijker dan de ander. Ja, ik weet niet. Hangt echt van karakter af. Oh, dat is echt lastig. Wat vind jij? Ja, ik zeg altijd wel communicatie inderdaad. Dat je gewoon wel over alles moet kunnen praten. En ook het liefst wel gelijk, vind ik. Ja. Ik snap wel inderdaad nachtje over slapen, maar je wil ook niet boos naar bed, zeg maar. Dat vind ik ook absoluut niet. Nee, ik vind niet een nachtje, maar... Bijvoorbeeld, komt gelukkig zelden voor. Maar als er wat is, dan neem ik zoiets van misschien even een uurtje later. Ja, precies. Even een stoom afblazen en dan verder. Je gaat niet zelf doen, toch? Of wel? Oh, ga je precies dezelfde doen? Mag, Nee, ik kan. Nee, ik dacht meer van dat je dat kan. Ik dacht... Ja, exact. Ja, ik wel ongeveer. Ja, inderdaad. Want terwijl voor de video zei ik, wel iets hier toch? Weet je wel? Dus ik dacht van, misschien, ik weet niet waarom. Ik dacht, doen we wel wat kleins dan of zo. Maar nu gaat het gewoon zelf. Ja, dat is ook wel leuk toch? Prima. Nee, ik vind het alleen maar cool. Je bent ook snel, hè? Want ik dacht echt, dit gaat vet lang duren. Maar die ene hand zit er al op gewoon. Ja, ik dacht half uurtje. Kijk, met kletsen dacht ik van, dan komen we denk ik wel aan een half uurtje. Mm-hmm. Ja, zeker. Maar... En wat vindt je man ervan dat je dit werk doet? Ja, leuk. Ja. Hij kende me al. Ik deed het al, maar natuurlijk een beetje zo hobby. Amateur. Ja. Maar hij heeft ook meegemaakt, zeg maar, dat ik steeds meer. En ik ging elke keer de baan die ik had, dan ging ik wat iets minder werken en nog iets minder. En toen dacht ik, het wordt echt te druk. Dus nu ga ik dit doen. Nu ga ik het fulltime doen. Ja, leuk man. Hoe leuk is ondernemen? Leuk. Ja, het is echt zo leuk. Toch? Ja, toch en het beste ooit. En ik ben ook zo blij dat ik in zo'n soort, hoe zeg je dat, branche of zo werk, dat het gewoon feestelijk is. Het is toch gewoon heel gezellig. Ja, dat is wel leuk. Wat kunnen leggen? Ja. Ik kijk altijd een beetje naar... dat is op zich niet nodig. Niet precies zo dichtbij, maar inderdaad, ik kijk wel altijd even. Ik hou me van bijvoorbeeld hoe hoog heb ik het gezet. In mijn ogen is het natuurlijk nooit exact, maar veel anderen dachten, exact hetzelfde. Maar ik kijk dan, kijk bijvoorbeeld nu, ik ging kijken van, ik heb die lijn onder je knokkel gezet, toch? Weet je, gewoon een beetje zo, just eyeballing, weet je? Okay. Super. Er zijn ook echt gewoon veel bruiloften, toch? Als in... Ja, het is echt heel veel. Echt, zeker ook na de pandemie, weet je wel, mensen die even hebben gewacht en zo, iedereen staat inhalen nu. Klopt. Ik heb heel veel... Marokkaanse bruiloften. Ja. Zelf ben ik overigens niet Marokkaans. Nee, want zeg, jij bent niet... Maar je rolt er een beetje in of zo, I guess. En je hebt niet zoveel Indiërs in Nederland, hoor. Veel meer Marokkanen. Ja. Dus, het komt goed uit, zeg maar. Ja. Maar, dus en die bruiloft... Kijk, in Marokko, ook in India, hoor, is henna gewoon...
kan bijna niet zonder henna, dus ga trouwen. Ze zegt van, wat, doe je geen henna? Hoe kan dat, weet je wel? Ja. Dus ja, en je hebt gewoon superveel bruiloften het hele jaar door eigenlijk wel. Ja. Tuurlijk zijn er wel wat periodes dat het iets rustiger is. Ja, wanneer is het nu rustig? Is het nu in december? Aan de ene kant, ja, begin december kan iets rustiger zijn. Maar heb ik toevallig deze week juist weer heel druk. Ja. Waaraan ik het merk, kijk, er zijn vaak meer aanvragen dan dat ik aan kan nemen. Mm-hmm. Maar stuur je ze door dan iemand? Soms, ja. Het is wel... Ja, ik voel me dan een beetje opscheppen, maar ik krijg heel vaak de vraag, oh, wie raad je aan en dit en dat. En ik ben daar wel voorzichtig mee. Ik ga niet zomaar... Ja, tuurlijk, want het is ook jouw naam die eraan hangt. Jij bent wel heel bekend en goed en zo. Dus, ja. Maar ja, dus ik doe het niet altijd, want dan kost het mij heel veel werk. Mm-hmm. Maar ja, als iemand het vraagt, doe ik het wel. Ja, verschilt eigenlijk. Ik verwijs wel door. Ik bedoel, ik gun mijn collega's van harte daar niet van. Er zijn er veel mensen die het doen. Ja, heel veel. En, wat ik me afvraag, heb je dan heel veel mensen die je kent die zeggen, doe je toch wel even gratis voor me? Ik moet eerlijk zeggen, de laatste jaren niet meer. Okay. Weet je wat, ik ben wel van mening dat het meehelpt als jij als ondernemer gewoon professioneel overkomt naar de klant toe. Mm-hmm. Ik denk dat het hebben van een website met een duidelijke prijslijst heel veel verschil maakt. Op het gebied van bruiloften zijn er heel veel... Dus dan heb ik het over culturele... Zo. Mm-hmm. Dus ik weet niet zo heel veel van de Nederlandse bruiloftmarkt, zeg maar. Yeah. Maar wat betreft buitenlandse of allochtonse... Mm-hmm. Zijn er heel veel hobbyisten... Yeah. Die een beetje zo on the low, weet je wel, doen. En, via gewoon. Ja, bijvoorbeeld. Of gewoon alleen social media. En, yeah. Niet echt een website of ik denk dat echt wel meehelpt. Yeah. Want als iemand vraagt van hoeveel doe je voor een hoeveel vraag je ervoor voor een bruiloft? En je stuurt een link van je website door, is toch anders dan dat je gewoon zegt €200 of zo. Ja, dat je gewoon een tekst of zo. Ja. En ik moet zeggen, vroeger kreeg ik het wel. Nu echt zelden eigenlijk. Yeah. Ik heb nu wel eens bijvoorbeeld iemand die mij niet kent of zo, maar die gewoon belt van wat de prijs. Ik zie dat ik het nooit meemaak. Soms krijg ik wel, kan het voor goedkoper? Nee, helaas niet. Ik vind het echt een principe ding hoor. Want iemand die vraagt of het goedkoper kan, doe je wel. En iemand die niks vraagt, die dus heel beleefd is aan jouw prijs wil betalen, die doe je. Ja, dat kan niet. Maar ik doe meer van bijvoorbeeld bekenden die zeggen. Gratis doen. Nou, eigenlijk, ik heb wel wat bekenden, influencers of zo, hun bruiloft gedaan. Maar ik moet zeggen, degene die ik wel eens gratis heb gedaan, mm-hmm. Die hebben dat allemaal nooit zelf gevraagd. Dat is wel ik netjes, heb dan bijvoorbeeld. Dat ik iemand kreeg waarvan ik dacht, ik hoopte al dat ze mij zou vragen, weet je wel. En daar denk ik dan ook weer, bijvoorbeeld, natuurlijk kan ik gewoon wel mijn betaling vragen. Zij was gewoon bereid om het te doen. Maar ik denk dan van, zij zal ook heel veel mensen hebben die zeggen van, die het gratis voor haar doen. Ja. Weet ik, voor een bruidsbank of zo. Ja. En ik wel betaal, dan is het vanuit haar weer niet, dan deelt ze de bruidsbank wel en mij niet of zo, weet je wel. Dus dan denk ik, hallo, ik ben al blij dat je mij vraagt. Al doe het voor jou. En ik heb wel eens inderdaad dat ze... Dat er wel, zeg maar, influencers zijn die dat vragen. Maar mm-hmm. dat zijn dan eigenlijk mensen die ik niet eens ken of zo. Die eigenlijk, hoe zeg je dat, niet zo bekend zijn, weet je wel. Ja. Die denken dat... ik denk dat mensen, ze kunnen het wel proberen. Ja, proberen mag altijd. Maar dan denk ik, dat weet ik niet, nee, sorry. Het moet natuurlijk voor beiden interessant zijn. Zeker. Hoe krijg je dat lijntje zo dun, hè? Ik zit echt te kijken van, hoe is dat puntje... Hebben die heel specifiek dun geknipt of zo? Ook. Maar als ik een dikke lijn wil maken, dan kan het ook door gewoon wat harder te drukken. Dus het is heel erg de controle heel die zachtjes. Je hebt over de... Ja, klopt. Dus de bedoeling dat je niet heel hard moet drukken. Het moet echt niet voor handpijn gaan zorgen. Ik krijg vaak de vraag of ik handenpijn doe. Mijn handen bijna niet. Nee, je rug, nek, dat is het meeste. Dit is wel echt inderdaad heavy werk, hè? Net als dat je nagels doet of zo. En... Ja, precies. Je bent wel bezig met je handen, maar het is meer belastend voor je rug en nek. Ja, ik kan me voorstellen. Ik vind dit lekker. Ja, die vind ik ook heel satisfying. Ik was die lijn hier aan het trekken en ik had al meteen door van, dit is smaller dan daar. Maar ja, ik kan dat niet... Weet je, het is niet heel opvallend. Ik zie het niet. Ja, en ik kan dan niet. Ik dacht, als ik dat nu ga, weet je, dat... Het is goed zo. Het blijft mensenwerk natuurlijk. En ik heb ook nooit gehad dat iemand zegt van... Oh, maar die is een... Die is het is gewoon allemaal eerder. Een beetje ongeveer. Nee, dat is juist mooi dat je het gewoon zeg maar uit de hand zo doet. Ja, het is gewoon uit de losse pols natuurlijk. Je kan ook een kant-en-klaar sticker plakken of zo, maar... Ja, die heb ik ook, maar...
Oh ja, klopt. Ja, dat nou. Handig voor als je niet stil wil zitten of zo. Ja. Maar inderdaad, ja, dit is natuurlijk toch weer even de real deal. Mm-hmm. Zo snel, hè? Dat is echt niet normaal hoe snel dit gaat. Weet je dat... Oké, dat is stom dan nu te zeggen. Normaal kan ik het nog sneller. Ja, maar normaal kan je sneller dan dit? Nee. Nou, niet veel sneller hoor. Maar ik bedoel... als ik op feesten werk... En dan heb je in ieder geval meestal een bruid. Mm. En dan afhankelijk van mijn agenda of weet je wel... Dan kijken we even van... Doe ik ook nog familieleden? Ja. En dan doen ze meestal bijvoorbeeld een handje van zoiets. Of soms ook twee handen van zoiets. En dan heb je echt nog 10 wachtenden in de rij. Dan ga je automatisch wat sneller, ja. Wow. Ja, dus een bruid plus dit 10 keer familie, of zo. Dat kan ik wel. Dat, Zo dan. Heb je ook wel eens gehad dat je denkt... Nee, maar ik kan niet nog meer mensen. Ja, dat ben ik gewoon mooi. Ja, maar toch, maar wat zeg je dan? Je moet echt grenzen kunnen aangeven op dat gebied. Heel lastig. Ik ben er niet zo goed in. Maar wat ik doe, want ik heb het een aantal keer meegemaakt dat ik dat echt heel vervelend vond. En ik durf niet zo goed dan iets te zeggen op dat moment. Ik heb zelfs een keer later in de auto gehuild. Dat ik dacht, waarom zetten ze me zo onder druk? En ik hou wel snel hoor, maar niet van. Maar toch, het is gewoon niet leuk, weet je wel. En het is eigenlijk, heel veel mensen begrijpen dat niet. Denken, ja, maar dan verdien je toch weer wat meer. Maar daar gaat het niet meer om. Ik ben gewoon moe. Je rug en je mentaal. Eigenlijk kan ik wel henna zetten zelf, vind ik helemaal niet erg. Maar je hebt natuurlijk gewoon een leven, een planning. En als jij denkt om 11 uur 's avonds thuis te zijn, maar het wordt elke keer 00:30, 01:00, ja, dat is gewoon niet meer leuk. Ja. Dus dat is waardoor ik dan wel een grens moet trekken. Ja. Maar omdat het een aantal keer gebeurd was, je leert natuurlijk elke keer wat. Dus nadat dat een paar keer gebeurd was, heb ik, wat ik nu gewoon doe, is gewoon iedere opdracht die ik heb, een dagje van tevoren vraag ik het nog een keer opnieuw van, oké, alleen jou, Hanna, en geen andere gasten. Ja, ja. Of, weet je wel, oké, nog 5 mensen naar jou, toch? Niet meer, weet je wel? Dan heb je dat minder. En als het dan toch nog even, ik was vergeten dat het 6 mensen zouden worden, dan is dat niet zo erg. Nee. Dan kan je dat nog wel aan, zeg maar. Ja, precies. Dus dan zo dek je jezelf toch een beetje in. Dan heb ik het daardoor maak ik het niet zo heel vaak mee. En kan je dan niet doen van zo, oh, sorry, mijn man staat er voor de deur, ik moet weg of zo, weet ik veel, zoiets. Ja, nou, ik heb wel eens dat ik inderdaad, dat mijn auto even naar de garage is en dat mijn man mij dan ophaalt of zo. Ja. Maar, en dan probeer ik dat nog te bereiken, maar ik zeg eerlijk, sommige mensen zijn zo aso. Ja. Zeg je, nee, alleen één, alleen dit nog, alleen dat. Ja, nee, dat moet ze niet. Kijk, voor corona... Ja. Was het ook, kijk, dit is iets, je kan het niet afzeggen. Dus je gaat gewoon met koorts en zo ga je ook gewoon. Oh ja. Dus nu is dat weer anders natuurlijk. Nu is dat een beetje. Dan overleg je het een beetje. Natuurlijk doe je een test. En als dat positief is, ga je sowieso niet. Maar ik heb wel eens. Dan zat ik echt met koorts, weet je wel. En dan de hele tijd neus snuiten en al. Maar dan, ja. Kijk, voor een bruid, die moet je sowieso. Ja, doe je sowieso. Dan ga je niet afzeggen. Maar. Ja, er zijn toch wel mensen die een beetje selfish zijn. Die dan zeggen van... Je moet het doen. Doe maar even nog. Alleen mij nog even. Ze hebben ergens wel een beetje... Natuurlijk, dat ze geen hart hebben. Maar ze denken wel van... Ja, nog even 10 minuten extra maakt toch niet uit. Maar dat is 10 minuten keer 5 of zo. Ja, of meer inderdaad. Och, die vingerstreepjes zijn ook echt zeer satisfying. Wat ga jij in de kerstperiode? Heb je dingen op de planning? Leuke dingen op de planning? Wij gaan naar ons huis in Amerika. Oh, okay. Ja. Met familie, dus dat is heel erg leuk. Oh, met familie. Dat is natuurlijk voor het eerst. Want het is nu klaar. Dus ja. Was al de bedoeling. Maar toen overleed Gregor's vader. En toen was het een beetje een soort van twijfel. Zullen we wel gaan of niet? Ja, snap ik. En wij wilden wel heel graag. En was wel heel lief. We vonden ook op de computer van zijn vader. Vonden we een heel bestand die hij had gemaakt. Met alles over deze reis die we zouden maken. Oh, dus, echt. Dubbel. Het is mooi. Ja. Maar ook zo. Ja. Het krijg je een beetje zo'n kriebel van. Oh. Maar wel zo bijzonder. Maar we gaan dus gelukkig wel uiteindelijk. En we hebben heel erg zin in. Ja, gezellig. Dus dat gaat gebeuren. Oh, sorry, moet ik mijn hand? Ja. Een beetje vingers. Jij viert natuurlijk geen kerst. Nee, klopt. Maar ja, de meeste mensen zijn natuurlijk vrij met de kerstperiode. Ja, ik zelf niet. Ja, weet je. Want je vroeg net nog van december. Mm-hmm. Niet heb zo jij druk. Druk dan? Nee, ja. Dus ja, nee, begin december zei ik nog van... begin december kan wel wat rustiger zijn, maar... In de kerstperiode, scholen zijn de meeste mensen al vrij. Dus dan vinden we best wel weer wat bruiloften plaats. Ah. Ja, oké, dan kan ik me wel voorstellen dat je dan meer klussen hebt op dat moment. Ja. Nee, dat is mijn
Is het druk in januari? Want heb ik het idee dat iedereen zoiets heeft van, ik heb geen geld meer, alles rustig. Nee, januari is ook rustig. Meestal doe ik zelf ook gewoon even, weet je, even 2 weken of zo vrij nemen in januari. Ja, vakantie. Ik vind vakantie zo lastig met een kat. Ja. Oh, ja, met de kat. Ja, met de kat. Ja, ik vind het zo. Ja, wij doen altijd iemand in ons huis. Ja, wij zorgen altijd. Ja, precies, want je wil natuurlijk. Ja, fijn. Dan wordt de kat ook verzorgd. Hoe is Sim sinds Manisa er niet is? Ja, het lijkt alsof hij heel erg oud is geworden, heel snel. Hoe oud is hij nu? Ja, volgens mij ook iets van 10 of zo. Oh nee, gaat snel. Dus, ja, het gaat heel snel, ja. Maar. Hij was al wat langzamer, zeg maar. Maar nu is hij echt wel gewoon een beetje een oude vent die de hele dag ligt te slapen. En heel soms even komt knuffelen. En... Ja, want jij hebt ook een kat, hè? Ik zag, Ja, ze is nu 5. Oh, ik hou van echt hoe gezellig. Vreselijk, om zo te zeggen, hoe gehecht je raakt. Ja, niet normaal. Ja. Oh, ik hou er echt van. Ja. Ik heb dan weer niks met honden. Ja, ik vind dan bijvoorbeeld al die TikToks vind ik superleuk. Wij... Want van het geloof geen honden, niet binnen het huis. Dus ja, je gaat moeilijk een hond de hele dag in de tuin laten. Ja. Heeft te maken met bidden. Ja. Maar een kat wel. Een kat wordt gezien als rein. Ja. En een hond niet. Een kat was zichzelf ook 26 uur per dag. Ja. Dus. Maar niet dat er verder dat een hond minder waard is of zo hoor. Nee. Maar ik vind het al wel weer leuk dat honden veel meer begrijpen of zo. Maar ik zou niet, ik zou zelf, stel het mocht, ik heb inderdaad ook voorkeur voor katten. Ja, ja je hebt echt honden of kattenmensen. Wij zijn echt kattenmensen. Ja, ik ook, denk ik. Ja, wat grappig. Ik wist helemaal niet dat katten als rein waren. Ja. En hoe zit het met andere, met hamsters en dat soort dingen? Eerlijk gezegd weet ik niet helemaal. Ik weet dat er... lastig om uitspraken over te doen. Maar hamsters hebben mensen... Ik ken moslims die hamsters hebben, maar... Nog wel eens, ja. Maar ik weet het niet helemaal... Ik durf niet vanuit geloof een ding te... Ik wil natuurlijk niet iets zeggen wat misschien niet klopt. Misschien weet iemand bij de comments. Ja. Die kijkt. Maar ik weet dat hamsters en goudvissen... Ja, vissen. Ja, vissen sowieso. Konijn. Ik vind deze ook helemaal niet zo stinken, deze henna. Dat hoor ik ook vaak. Wat is dat, joh? Normaal is het echt wel heftig, maar dit ruikt... Maar waar heb jij... zeg maar, kan je herinneren waar je dat... Ja, de henna... Nou, mijn moeder die verft altijd haar met henna. Ja. En ik verfde het ook heel lang met henna. Maar waar kocht je die? De tuin? Ja, nee, ik had die blokken van Leus. Ja, volgens mij mijn moeder bij de tuin, hoe je het altijd forever de tuin zal blijven noemen. Ja, toch? Ik ook. Al lang niet meer zo, maar iedereen weet dat het ja, is. We weten wat we bedoelen. Maar ik durf niet zo te zeggen. Want kijk, ja, ze doen er natuurlijk ook van die goede ingrediënten in. Andere dingen in. Henna voor haar is bijvoorbeeld deze pasta. Doe je niet in je haar. Nee. Die essentiële olie is meer voor de huid bedoeld. Ja. Voor het haar dan, weet ik veel, van ei tot yoghurt, koffie, mixes, weet je wel. Ja. Maar pure henna, inderdaad... Veel mensen vinden dat stinken. Maar de essentiële oliën hebben natuurlijk een sterke geur. Dus je ruikt dat eroverheen, zeg maar. Dat ruik ik. Ja. Lekker. Ik ruik wel echt de tea tree ook. Ja, ik hou er gewoon echt van. Ja. Och. Oh. Ja, en deze, kijk, dit is alweer... Ik vind het alweer best wel droger uitzien, kijk dit. Ja, deze is echt al droog. Ja. Toch? Oh ja, welke... Oh, deze heb je net gedaan. Jouw hand was toch hier? Dus hij is best wel droog. Oh. Ik wil... Ik heb zo'n flesje met citroensap. En dan ga ik deze ook een beetje nat sprayen. Oeh, ja. Je hebt ook wel gehoord, toch? Dat ze zeggen, je moet er nog citroen en suiker of water en zo op doen. Dat is echt zo'n algemeen ding. Is dat zo? Ik zeg altijd, dat hoeft niet echt. Dat zit ook wel erin. Maar ik doe het meestal voor... is dit gewoon pure citroensap? Ja, dit is gewoon citroensap. Dan doe ik suiker doorheen. En dan goed mengen. En ik doe dat al in de henna. Uh-huh. Maar kijk, deze droogt nu op en we willen ook mooie foto's. Ja. Dus ik spray toch wel weer vaak even nat, maar ook niet echt altijd. En waarom ik nu even een papiertje opleg, kijk, dat spray dat gaat alle kanten op. Dat is suiker natuurlijk. Ja. Dus vandaar dat ik ook een beetje... Moet ik even hier zitten? Nee, ik ga het leer hier. Ga hier ook. Ik kan ook zo doen, zo. Ja, maar ik vind dus echt, dan spreek ik denk ik op een plek en dan voel ik gewoon 3 meter verderop. Ja, het is plakkerig. Zo. Ja. Door te sprayen dan heb je dat ook weer een beetje... Je kan het er ook op deppen. Dat ze dan met zo'n watje en zo erop. Maar spray is ook weer alweer makkelijk. En zie je dat het dan ook gelijk... Het droogt wel niet zo dof op. Precies, shiny. Die andere ook? Of? Ja, als het iets droger is. Oké. De theorie erachter is van...
wanneer die nat is, werkt hij het beste. Ja, ja, dus vandaar dat je hem iets langer nat wil houden. Maar het hoeft niet per se. Dus. Oké, okay, dus we wachten nog heel even. Ja, kom ik zo bij jullie terug even. Met een beetje gedroogde henna. En dan? Ja. Dan zijn ze nu, kijk, nu waren ze allebei zo goed als droog. En hebben ze allebei gewoon nog een keertje ingespreid. Kijk jongens. Oh. And now we wait. Oké, ik laat hem nu een uurtje drogen. En dan kan ik het eraf brokkelen. En dan zal ik jullie zo het resultaat laten zien. Ik vind het nu al zo cool. Nou, dankjewel voor dit. Ja, ik ga je Insta-website hieronder linken. Oh ja, thanks. En weet je, ik was er niet eens... Weet je wel, het maar niet uit. En ja, super bedankt. Ik ben heel benieuwd hoe het er straks uitziet. En het blijft ongeveer... Het blijft ongeveer 6 dagen mooi. Ja. En daarna merk je dat een beetje... Ik heb wel altijd, zeg maar, het gaat inderdaad wel weg. Maar ik heb sommige stukjes blijven echt lang. Ik weet niet of dat dan droger is. Kijk... bijvoorbeeld dit stuk gaat eerder vervagen dan hier. Maar wat je ook hebt, weer iets anders hoor. Maar stel je gaat nu op vakantie en ontzettend veel zon. Dan zul je later zien dat dit witter is. Omdat net als wanneer je een horloge draagt. En dan heb je een soort white tattoo effect. Moet je echt juist doen voor vakantie. Ja, inderdaad. Hoe leuk is dat? Maar het kan dus, bijvoorbeeld ook als je het op je voeten doet of ergens, dan kan het echt 2-3 weken nog te zien zijn. Ja. Oh, superleuk. Nou, dankjewel. Welkom. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om mee te kijken en ik zie jullie snel weer. Bye! Nog een zo. Ah!